Dames en heren, de gedichten die ik voorlees spelen zich in Amsterdam af, inderdaad, in verschillende tijden van mijn leven. Het eerste gedicht dat beschrijft een bijzonder, in mijn leven belangrijke gebeurtenis, die plaatsvond in de Beethovenstraat, jaren geleden. De eerste keer ging ik met je mee naar je kamer. Daar zou het gebeuren. De laatste tram jankte door de bocht. De radio van de buren speelde onaardse jazz. Jij stak een stompje kaars aan in een fles. Zo ging het dus. Ik trok traag mijn schoenen uit. Was in verwarring. Zou ik mans genoeg zijn die eerste keer? De eerste keer zweet ik als een otter. In zo'n worsteling, onbehouwen en teder, bewoog mijn lichaam eerder niet. In het zoete bloed van onze stuk gebeten monden kwamen, zoals nooit meer later, lust en liefde samen. In het sputterende licht van de kaarsvlam en het zachte schijnsel van de nachtelijke stad, dat door het raam naar binnen viel en zich bij ons had neergevlijpt, zag ik hoe je ogen iets zagen dat ik niet kon zien, zo bodemloos ver van mij weg. Besef van gevaar, in je mond half open, hoonde de dood. De eerste keer rookte een sigaret toen het gebeurd was. Dat zag je ze doen in de Franse film. Ik morste as op mijn borst en sloof daar sluiks aan mijn vinger, gedoopt in je geur. De eerste keer dat gevoel van ruimte die om mij vroeg. Hoe de wereld eindelijk voor me open lag. Alle steden toegankelijk, de wijdste zee bevaarbaar, de hoogste berg beklimbaar, niets hield me meer tegen, het liefst ging ik meteen op weg. Maar eerst nog de tweede keer.